Hoi, gefeliciteerd met deze mooie wijn die jij in je hand hebt. De Pinotage. En de Pinotage van Olifantsberg. En Olifantsberg, dat is een wijngaard die ligt in een gebied in Zuid-Afrika, wat meer naar het noorden toe, wat nog niet zo heel erg ontwikkeld is en wat vooral gebruikt werd om hele eenvoudige wijnen te maken. Maar dit wijnhuis is van Nederlander Paul Leeuwerik. En hij heeft een wijnmaakster in handen genomen. En een, iemand die echt verstand heeft van het mooie wijn maken. En door samen bezig te zijn met de grond en met de plekken waar ze de wijnstokken neerzetten. En ook de manier van hoe ze de wijn maken. Is het gelukt om uit dit gebied hele mooie wijnen te maken. Waaronder ook deze Pinotage. Pinotage is specifiek een druif uit Zuid-Afrika. Is eigenlijk een kruising tussen Pinot Noir en Saint-Sauvage. En daardoor komt deze specifiek alleen maar in Zuid-Afrika voorkomende druif vandaan. De Pinotage dus. En hij kan op verschillende manieren kan je hem drinken. Soms heb je een hele volle, dikke, zware tannineuze wijn, maar Paul heeft er echt voor gekozen om het een elegante, mooie wijn te laten zijn. De wijngaarden liggen op 250 tot 400 meter boven zeeniveau en dat betekent dat het er best koel is, dat het 's nachts goed afkoelt en dat zorgt voor frisheid in de wijnen. In de winter is het zelfs zo dat er sneeuw ligt, dus dan is het ook echt koud en dat zorgt er ook voor dat wijnstokken pas later uit gaan lopen, dus dat ze echt in die winterslaap zijn geweest. En ook dat geeft meer complexiteit en meer dimensie in de wijn. Deze wijn is een beetje kersenrood, heel open, heel toegankelijk, heel zacht, maar wel echt een hele fruitige, pure smaak. Zachte tannines. De wijn kan je rustig laten liggen tot 2022. Maar als je hem openmaakt, drink hem dan een beetje gekoeld op ongeveer 15 graden. Hij past heel goed bij de barbecue, bij stevige belegen kazen, maar ook bij een stevige vis. Echt een rode wijn die goed bij een stevige vis kan, bij gevogelte. Dus echt een wijn, één van mijn lievelingswijnen. Mooi, uit Zuid-Afrika. Steun je ook Zuid-Afrika weer een beetje mee. En heerlijk. Ga ervan genieten en proost!